Shaina Rakelboom, we zijn hier vandaag in Zonhoven. Indoor voetbal, hoe valt dat mee voor jullie? Ja, ik ben er wel niet aan gewend, dus het is wel zwaar. Maar ja, ik ben wel iemand die graag met techniek speelt, dus ik vind dat wel leuk. Ik ben wel na een paar minuten al moe, maar ja, het is eraan wennen en gewoon alles geven. Ja. Hoe was het seizoen tot nog toe met Wildstar Woluwe in eerste klasse? Het was wel leuk, maar ik ben heel de voorbereiding gekwetst geweest. Dus ik heb wel achterstand qua fysiek en fysiek heb ik het moeilijk. Ja, maar ja, het is wel leuk met de ploeg en zo. Ja. Je hebt vorige week wel een stunt verwezenlijkt. Jullie hebben gewoon tegen Heist 2-1. Ja, dat is wel goed, want we zijn een beetje gedemotiveerd omdat het niet zo goed gaat in de ploeg. Allee, op het veld. Maar we zijn wel blij dat we momenteel niet vaak hebben verloren. Wel soms met geluk, maar ja, het is goed voor de spirit en zo, dus we zijn wel blij. Afgelopen zomer heb je meegedaan aan TK U17 in Zwitserland met de Belgische nationale ploeg. Hoe is dat daar verlopen en hoe is dat meegevallen? Ja, dat was goed, heel professioneel, dus dat was wel interessant om te zien. Maar we waren daar we hebben ons best gedaan, maar we wisten wel dat we daar niet eerst gingen zijn. Maar ja, je leert daar wel heel veel bij, want ja, dat is één keer in je leven, dus ja. Maar ja, het is echt meegevallen. We hebben ons best gedaan. Hoop je nog zoiets mee te hebben of mee te maken met de U19 eventueel, later? Ja, ik hoop dat natuurlijk. Ik hoop dat elk jaar dat gebeurt, maar het kan niet altijd. En, ja, gewoon, ik ben gewoon al blij dat we al zo ver zijn geraakt. Als we dat nog een tweede keer kunnen doen, dan is dat goed. Ja. We zijn het einde van het jaar. 2013 is voorbij. Wat hoop je voor 2014? Wat is je wens? Ja, mijn wens is om een goed eind van het seizoen te maken en om daarna dan een goede andere nieuwe ploeg te vinden in Amerika. Dus ja, ik hoop gewoon dat alles, dat ik niet meer gekwetst ga zijn en zo. Ja. Oké, en Amerika, dat is een droom om daar te gaan spelen voor jou? Ja, al sinds een paar jaar dat ik daaraan denk. Ik ben wel blij dat waar gaat komen, maar ja, we zien wel hoe dat daarvoor loopt. Oké, dankjewel, veel succes. Graag gedaan.